Zo'n 400 ondernemers in de Ljouwter Binnenstad en de Scrons krijgen de enquête die ze de komende weken invullen maaien. Omdat wij geluiden krijgen van de ondernemers, dat ze de huidige opzet onduidelijk vinden en dat ze het ook te veel vinden. Dat ze het lastig vinden om personeel ervoor te krijgen en dat ze ook er weinig extra door verdienen. Maar dat is net de enigste reden. Het is religieus, onze achtergrond, dat klopt. Aan de andere kant willen we ook graag luisteren naar de ondernemers die al 6 dagen in de week werken. Waarbij het nog eens een keer zo is dat ze vaak op zondag dus dan ook weer open moeten zijn. Dat ze dus 7 dagen in de week open zijn. De resultaten van het onderzoek worden in juni bekendmaken. Maar de ondernemers hebben nou haar mening al klaar. Het gaat erom wat de klant ervan vindt. En wij zien gewoon dat er steeds meer klanten op de zondag komen. Dus ja, wij zijn voor de zondag open. Wij zijn nu ook open op tijden, bijvoorbeeld de ochtenden, die worden steeds slechter bezet. Ja, ik kan me zelfs voorstellen dat er meer zondagen open gaan en 's ochtends wat later open gaan. Het is toch een vrije dag die je moet inleveren en als eigen ondernemer zou ik dat toch misschien wel problematisch vinden. Alleen moeten ze het ook zien als een extra dag om omzet te kunnen maken. En daarmee ook, als je allemaal open bent, stimuleert dat weer de hele straat om geld te verdienen. €1 kan maar 1 keer uitgegeven worden. En of je dat dan op zaterdag doet of zondag, ja, dat zorgt er niet voor dat zo'n ondernemer er meer geld voor binnenkrijgt. Wij gaan meer verkopen, omdat er is geen koopzondag in Drachten, niet in Sneek, niet in Franeker, niet in Harlingen. Wij zijn in Friesland het enige koopcentrum op zondag dat open is. Ook de gemeente Ljouwert doet onderzoek naar de Keerpsnijn. Omdat Ljouwert een toeristische gemeente worden wil, zodat er juist vaker Keerpsnijnen komen kennen. De gemeente ondervraagt ook de consumenten. Zondag is een vrije dag voor mij en ik vind dat winkeliers eigenlijk ook vrij moeten zijn op zondag. Mensen hebben nu in de week meer dan genoeg de tijd om te kopen, dus koopzondag zie ik niet zo zitten. Ik zou er ook nooit heen gaan. En het is niet uit geloof overtuiging.